Het boek De Lietse Prins, dat verbeeldt denk ik, het levensverhaal van een man die op een gegeven moment in een wraad het stuur gewoon wat kwijtrekken is, denk ik in die zin. En dat er eigenlijk waarom wel nee dat er een jonkje wie, maar dat er toen ik al wel merk dat de grote meesten eigenlijk hem sturen gewoon naar dingen die er eigenlijk misschien wel net woorden. Maar we voor u? Vroeger als een jonkje weer een mooi, fleurig, vrij jonkje. Kon mooi tekenen, vanger zelf. Hij had een grote fantasie, hij kon er zelf van alles in zien. Maar de grote meesten die zeggen dat net. Dus die hadden gedurende zijn leven had die er van alles bij hem in stand. Hij moest leren, hij moest rekenen, schroeven, alles weer te verlanden. En dat had hij geleerd, maar hij is hem zelf kwijtraken. Ik speel De Lietse Prins. Waar hele leuke spelers al hier, dus gewoon heel gezellig. En het is een heel mooi stuk. Dus ik ben echt heel erg blij op mij dat ik deze rol heb. Als een skip stroek opfret, dan fret er toch ik blom op. Een skip fret alles wat hem van de bek komt. Ik blom die Twan hadden. Ja. Waarom had Blom dan Twan? Die lieten de blom groeien om uw meesten dwars te zetten. Nee hè. Blom binnen zwak. Ze binnen kwetsbaar. Ze bezieken hadden zelfs zo goed te beschermen dat ze kunnen. Ze loven dat ze mij helpen van die Twan gevaarlijk binnen. En doelloos dat Blom... Nee, het is juist net dat ik dwaande ben om mijn vliegen toch weer onder praten te krijgen. Lopen als krek zoals die grutte meesken. Alles is in de tiers en in de knoop. We zorgen hier een piloot in het Vleento, die is Delftwaard. Die is hier Delftwaard in het bos van Betersweg, maar dat is een beetje dubbel. Hij is ook Delftwaard in het Lim. Hij is compleet met hemzelf op een ren, om zo maar te zeggen. Hij zult het al net meer zitten. Ik ken een planeet en dan ben het een knalriet frommes. En dan komt er in één keer dat Lietse mansje, de Lietse Prins, en die wil hem wel wat vertellen. Die wil hem die lessen mee aan, die er zelf ontdutsen had op zijn reis door de sterren. Ik ben een vrouw van Kwieskwaasje. Een vrouw van Kwieskwaasje. Oh, en dat zei ze de hele dag weer en weer. Ik ben heel belangrijk. Ik ben een serieus meisje. Een serieus meisje. Ze blaast er zelfs op van eigen wies, maar het is geen meisje, het is een ballon. Een wat? En dan komt dat Frammersverzeld, dat knalrede Frammers, die alleen maar haarzelf dwaande is. En dan leidt er uit wat de grote meesten werd in mijn dwaande binnen. Waarom had Blom dan Twan? Onbelangrijk. Onbelangrijk? Minder belangrijk dan keersommen en stutdealingen? Het verhaal gaat erom dat je als volwassene nooit het ben in jezelf kwijtraakt moet. Dan vergeet je hoe het is om ben te wezen, om lietse dingen te waarderen. Ik ken alle landen, haatsteden, vleenvelden, maar ik ben volslijn verdwaald. Ik weet alles van het verliezen, maar wat ik ben en waar ik ben, ik weet het net meer. En op het einde dan hoop ik dat alle mensen begrijpen dat als je gewoon het ben in jezelf houdt, dat het leven nog volle mooier is. Want dan maakt het net uit hoe je eruit ziet of wat je doet of hoe volle je bezitten. Want als je gewoon blij met jezelf bent en hoe het is en bij de mensen om je heen, dan ben je eigenlijk riek. Wist? Ik teken in de respect voor die omheen. Is het dan weer oer? Ik weet het net. In ere Prinsdags.